alles paletti. Hij mailde het ter afsluiting van een kort contact over de Groninger voetbalhistorie. Op mijn vraag of oud-collega Dick Heuvelman en de zijnen de corona een beetje goed doorkwamen, schreef hij, na een korte opsomming van kwaaltjes die bij de ouder worden horen, verder alles paletti. Er ging ergens in de verte een belletje rinkelen. Toen ik meldde dat die term bekend voorkwam, maar geen idee meer waarvan en of waarom, meldde Dick dat het een standaarduitdrukking was van voetbaltrainer Otto Rehagel van Werder Bremen, die zichzelf eens typeerde als kind van de Bundesliga. Alles paletti. Het betekent zoiets als alles oké. Okay. De kreet schijnt veel gebruikt te worden in het oosten, in Limburg, in de Mijnstreek en inderdaad Duitsland. Maar het is ook verwant, lees ik, aan het Jiddische pleta, dat vlucht betekent, en aan pleiten, dat in het Nederlands staat voor weg of verdwenen. In het Hebreeuws betekent het zelfs bankroet. Het komt allemaal bij elkaar in alles paletti, want dat, zo lees ik in een oud-testamentisch dialect, is met die betekenis verwaand en betekent dan ook dat mij Godzijdank nog ergens had weten te redden van de bankroet. Ik heb die zin 3 keer moeten lezen. Maar wat ik ervan snap is dat hoewel Dick zegt dat het verder goed gaat, hij zich dus maar net heeft te weten te redden van een bankroet. Alles paletti. Ik heb een nieuwe stopterm.